al 5 jaar probeer. En nu is eindelijk het moment aangebroken dat we hier binnen via de kelder omhoog kunnen gaan. Ja. We weten helemaal niks ervan af. Er is nog iemand binnen geweest. Dus spannend. Echt spannend. Doe dat licht die hier moet gesprekken. Nee, dat doet het sowieso. Hoezo? Ja, doe maar, dat doet het sowieso. Sorry. Moet je goed weg aan het houden als het alarm of gaat. Kijk, je komt wel vaker iemand zien dat. Ik voel zo, ik zeg, what the fuck is dit? Wat is dat weer, joh? What the fuck? We zijn al 17 uur aan het exploren. We zijn er eigenlijk helemaal klaar mee. We zijn niet in het licht gaan schijnen, dus jullie kunnen niks zien. Wat een blij ritje, man. Het is de laatste keer dat ik met het goede idee kom om 's nachts kastelen te bezoeken. Hè. Tjonge, jongen. Het is echt shit in het donker hier. Hè. We horen wel grote beesten. Ik ben hier een paar maanden hier dus bij het kasteel geweest. We zijn er nu weer. Het goede nieuws is dat we er geraakt zijn. En het slechte nieuws is dat er een... groot lampje op te knipperen hier. We gaan even checken hoe het zit. Het zal wel echt sneu zijn als er een keer alarm op zit nou. Kan perfect hè? Ja, tuurlijk. Er zijn een paar mensen geweest. Die zijn waarschijnlijk niet zo netjes geweest als mij. Ze alles achterlaten hoe het was. Dan gaat zo'n ding dicht hè. Is open. Goed even, moet even focussen. Het was even spannend. De politie was dus daar. Ja, we hebben de hele trip geen politie al gezien, wat je al zei. Nee. En plots zien we daar waarschijnlijk iemand het erf op gaan met zwaailichten. Om kort voor in s'nachts. Boah, man. En toen hebben we dus moeten rennen. Bij elke auto hebben we flink in de greppel moeten duiken. Wat een ramp, hè. Ik heb gras gegeten. Ik zou het doen. Wil je alleen een kasteel nog slapen? Of, Oei. Richting België. Oh, arme jongen. Auto. Oh, nou, misschien zijn we nog zoeken in de wijde omgeving. Het zal meevallen, denk ik. Oh, man. Ik heb dus de farao naast me liggen hier, man. Jezus, man. Als je zelf terug ziet, oh shit, de mummy returns. Je hebt een ander kasteel. Bij deze zouden we gaan slapen. Daar is niks van gekomen. Door omstandigheden. Ja. Jeez. De deur stond gewoon open. Dankjewel daarvoor.
komen we leer, man. Ik vind nou wel dat we hier terug moeten komen te slapen. Ja, inderdaad. Ja. Zo oud is die toch niet? Het was hetzelfde met me niet. 4 september 2010. Hmm. Is het gewoon 7 jaar? Toch, dat zou ik niet zeggen. Ze hebben zelf de moeite niet meer gedaan om het afwas te doen. Ja. Je ziet toch vandalisme op, of niet? Ja, vandalisme. Dit is gewoon wat blaadjes. Dat zit. Beetje kan ook nog gewaaid zijn. Oh ja, een kapot glas. Ja, als dat het ergste is wat we vandaag tegenkomen. Ja, dat is doorzocht, hè. Kom, de slaapkamer uitzoeken. Er staat een auto met de deur open. Ziet er wel iets over uit. Maar ik denk dat die al achter is gelaten. Even check je wel. En? Die is gewoon verlaten. Die is verlaten? Ja. Die hoort tot dan. Dat willen we. Ja, is ook cool. Dat is echt mooi. Check it out. Is toch echt een deftig bed? Ja. Beter dan IKEA. Kijk, een plafond hier, man. Vet plafond, inderdaad. Oh, met een doek zo, ja. Mooi gemaakt. Echt wel een goede stofhanger ook. Je bent wel verwend deze trip, jongen. Je moet nog een keer verplicht lege kastelen doen met jou, hè, dat je weer leert waarderen. Zo was het bed. Ook minder fris. Op eerste oog ziet het eruit alsof het echt net verlaten is. Toch? Niks van verval, dit, dat. Als je dichterbij gaat kijken, dan zie je toch echt wel dat het wat langer leeg staat dan een paar jaar. Ja, en als je mijn foto bekijkt. Wat? Die stoel hier. Ja. En als je de foto bekijkt, dan vragen mensen zich af of het wel daadwerkelijk verlaten is. Oh, hij was redelijk schaamig. Kom, engeltjes hier. Oh ja. Jezus, daar kijkt de kop in, man, wat een hebben. Ja, correct. Als je een beetje van elkaar bent, dan gaat alles bewegen. Het is een roze toiletpot. Oké. De Blue Room. Oh ja. Ik denk wel dat dat een prijzig hotel was vroeger, deze. Dat denk ik ook, ja. Het ziet er wel echt deftig uit. Maar je krijgt wel het mooiste terug, hè? Yep. Mooie ligging, mooie opengrote kamers. Een mooi uitzicht. Palmboompjes en zo. Niks. Vandalisme. Dit gewoon slordig personeel. Hier is wel het een en ander gebeurd. Ja, kutkamer, meteen door. Zo'n apart bed. De kamers zijn nog groter hier, man. Er is iemand hier. Echt? Ja, hallo mensen. Kijk, ja, kijk maar. Zie je? What the fuck? Fuck. Oeps. Eigen naast of zo. Ja, of toch gewoon die mensen echt dichtbij. De buren die een oog in het zeil houden. Er is weer iemand hier. Hiervoor? Ja, voor. Wacht, hij komt hier. Moet je wel opletten, hè? Die kerel dat buiten staat, die zou dus net tegenkomen. Ja. Dus, en dat was maar, dus het enige wat hier in de buurt is, is het kasteel. En die kerel keek dus een beetje raar aan, want we hadden de camera natuurlijk in de handen. Dus even opletten. En hetzelfde geld heeft hij onze auto gespot. Ja. Dus, ja, dat is een beetje obvious. Ja, we gaan het zien. Wil je checken wat die kerel gaat doen, of niet? Ja, ik ben bezig. Kijk de andere kant even.
Geen ons gezien. Geen goede zaak. Misschien de personeelskamer of zo. Wat minder luxe. Iets minder mooi inderdaad. Dat is echt lelijk. Ja. Het is wel vallig van toegeslagen hier. Oh man. Wat? Oh, holy shit. Godver. We zitten daar nog niet zitten. We hebben een serieus probleem hier, hè. Als ze dachten dat het goed was, dan zouden ze ons wel komen zoeken, denk ik. We staan een beetje te chillen daar, dus... Spreken verse lucht. Jo, kom maar. Doe maar even. Nou, we hebben 600 levens gehad.